Hoeft er niet in. Ja, dat ben je ook zo. Ja, dat kan je niet meer. We willen toch niet daar. Nu en hey, dit is weer en dit is weer. Wat dit? Weer naar 4. Nee, weer naar 4. Ja. De vrachtwagen is ook net zo gek dat we door met die. Wat een ellende, man. Daar gaan de wind onderdoor. Nee, die is door. Ja, die is allemaal in. Ik heb het gezien. Ja, dat is zonneveel. Nee, het ziet er allemaal uit. Ik had het niet. Nu zie je nog prachtige tent, maar ik heb zo beter zelf hoe het ziet. En Wim was heel weg, of niet? Wim was heel weg. Heel lang weg. Heel lang weg. Heel lang weg. Maar Hij vraagt, ik zit daar. hij vraagt, hij was ook in de tel. Hij vraagt, ik ben hier naar voren. en nou de afstand. Een nootje, wat zei dat? Een nootje appels, dat is een aanrol. Nee, die weg is van de machine. Die nog in de LVC. Wat is dit voor nou uit de pauw? Alle kanten. Die voor die peul nog niet zo. Ja, maar dan was het een achterkamer die vuur aan de weg af en die rammen nog tegen. Is net door naartoe gereden. Nee. Ja? Dat moet even van de voer naar wagen komen. Weet je, Annie dat niet naar wagen geweest, man. Ja, dat is hier. Is dat een mogelijk dit? Ja, nee, van de vrije Nee, van de vrije berg lief. Ik heb al een half uur weer.